Zodra ik me aan het verbergen kom, dan komt de kost aan en dan hakt direct het eger al op. Als die gezichtjes weer volle mooier op de verpakkingen dan dat het nou is. En dan heb ik iets, ja, dat vind ik geweldig. Dit is een muziekdwaske van de Zwitser. Tja. En dan ben ik maar een peer van Utjum. Dan worden er vertegenwoordigers bij de winkels aanzet. En hoe kom jou erom? Ik ga hem voelen op Marktplaats. Ja, ieder zijn hobby, zeg ik dan maar weer. Dit is mijn spultjes en mijn man had zijn eigen kant. En we doen het samen en dat is het leuke ervan. Hij ziet het voor mij ook wel op en ik zie het voor hem ook wel op. Ik had hier van chips tot tabak, frisdranken, ja, neem maar op. Alles wat vroeger eigenlijk in een kruidenierswinkeltje hadden. Oude puddingjes, oude blikken en ja, oude poetsmiddel hebben we hier al hier staan. En dat scharrelt weer overal een beetje op. Ik ben ooit begonnen met een stukje chip en een stukje rijst. Een pakje rijst zeg maar, in een kringloop en dat vangen we toen samen mooi. Nou, en we dus al aan het sparren met die baby-gerelateerde spullen. En toen, ja, toen vond ik dat als hobby. En dat is alleen maar groeit en de meesten die krijgen er op plastic smaak van, die brengen hulprotten. Dit potje jam. En dat had ik van een man kring en die gunde me dat echt en die zei dat ja, bij hem thuis. En dat had 25 hier in de muren verstopt zitten. Dat er met de oorlog er staan 100 potten. Al die potten en blikken, dat zien ze echt verstopt. En toen kwam dit naar 25 hier in mijn verbouwing kwam dit weer boeten door. Dus hij zit voor het eerst van een paar maanden bij dijlucht. Nou, dat is gewoon heel leuk. En die kopjes en die gezichtjes erop. Dit is het bordje wat erbij zit officieel. En wat haal je hem nou uit? Ja, een hele grote voldoening. Het is heel de hele oude. Ik had zoiets, hoe ouder je wordt, des te meer komt de behoefte van een oude ding van vroeger naar boven. Ja. Gewoon het van hoe leuk het vroeger weer. Ja. Leuker om iets te keepje maken waar je hamatte dan dat je het nou had. Het wie vroeger al je volle leuker en al je volle mooier om te zien. Ik om het in huis te hebben, vind ik. Ik vind het nou al eens ja, het is, er staat een poppetje op getekend en het is klaar. Zo hebben we hier een heel oud blik spinazie. Hij staat eigenlijk op knappen, maar hij is van jongetje 47. Dat is deze. En ja, dat is ook heel bijzonder. Alles zit er nog in. In wezen zitten alle verpakkingen die ik had, eigenlijk zit alles voor 80% vol. Ben er nog dingen die je hem heel graag gaat willen? Nee, ik ben net echt op zoek naar iets. Iedere keer dat ik weer wat hoor en dan denk ik, hé, dan bakken van bij wijze van spreken rondmerk. We beginnen net ergens op houden dat we zeggen, dat moeten we nou goed ophalen, maar dat is er net, dat weten we zelf wel, we kijken denk ik die op een ongeluk zien komen en wat er weer bij past. Dat is de sport. En dat is de sport, ja.